Amai zeg, nu moet ik toch wel dringend naartoe zijn, man. Amai. Oh. Allee. Kom aan. Het wil er niet uitkomen. Het komt er niet uit. Het komt er niet uit. Allee, kom. Allee, ik ga eruit. Kom aan. Damn. Ja, wacht, ik ga even bezig zijn. Wacht even. Klinkt niet goed, hè. Heb je problemen met je stoelgang? Drink de ontstopper. Dan had ik een keer juist nodig, hè. Oh. Dat voelt kei lekker, mannen. Oh. Yeah. Oké, kom aan, Vincent. Yes! Oh. De ontstopper! Ontstopt alles! Ja, opnieuw. Dat moet je niet. Again. Ja, wat